De dag begint met de keuring van de voltjes. De keurings binnen belangrijk, maar ook de onderdelen dressuur en tuurhinder krijgen heel tijd meer omdenken. Het Friese hinder dat het laatste jaar een enorme ontwikkeling doormaken als sporthinder. Daar ben ik met uw vakbeleid en uw selectieprogramma met dwanden. En dan met name de ontwikkeling van het Friese hinder in de dressuursport, waar we hier achter mij zorgen. Dat is iets van de laatste 20 jaar om het Friese hinder daar volle meer geschikt voor te krijgen. De afgelopen weken had een Fries hinder voor de eerste keer maar die in het wereldkampioenschap dressuur in Frankrijk. Nou, dat is voor ons een enorme stimulans en een mooie mijlpaal om weer verder te gaan en om het hinder nog verder te ontwikkelen in die richting. Harry, Razenacht. Ja. Bouw ons zoon. Dan moet ik maar een beetje draven. Bij de keurings binnen juryleden opvallende verschijnings maar haar bolhoed. Ze hadden een wichtige taak om te bepalen of het om een tophinder van het Frieske ras gaat. Had een hinder razuitstraling, had er een mooie holle, had er een mooie halsvorm, is hij mooi zwart, had hij een protemaan. Dat is gewoon belangrijk bij ras. En dan ga je naar de bouw. Maar het is natuurlijk altijd een eer om hier te wezen. Ik ben de allerbeste hinders van deze ras. En natuurlijk, dat is heel belangrijk dat je kwaliteit zal laten zo'n. En dat doen we, want hier komen de beste hinders. In draf, mooi opwaarts, heel mooi voorbeengebruik, goed achterbeengebruik. Een heel mooi kapvullen. Gefeliciteerd. Ek morgen bieden er nog de hele dag keurings.